sjpek mét uit uitgeleid met een prins. En zie verhoogde ik ongeveer 2 minuten hebben op het podium. Daar voor nu al spier van. Dus Luc, 2 minuten zijn terug en terug Glijnse prins. Dankjewel, ik was snel kallen, want we hadden maar 2 minuten gekregen voor de 5e vraag. Ze zeggen 2 is de max, maar dat maakt het goed. We hebben Jori metgedaan, we hebben ook gewonnen. En toen dachten we stoppen ermee, we willen ook andere zaten hebben, niet eens een kans geven om een keer te winnen hier. Dus dat schaft van ook. Maar we willen wel onze prins even presenteren. Prins Groat, de eerste, dames en heren. En we hebben een hele mooie liesreuk. En dan ga ik er nog even voor presenteren. Ik zal er ook op zitten, want daar zit het ja. Mijn tekst, eigenlijk al man dikke. Oh, dat kan je helemaal lezen, man. Ik heb vandaag haver, maar hier gelijk, ik heb kaas. 11 jaar geleden tegen de prins en de kroon. En vandaag nog een vandaag overdoen. Precies dat zit vandaag te wachten dat ik op mijn dit. Ja, ja. Ik was af. Gelijk! Sjpek mét! Kapelle Konkoer! Dankjewel dat we weer even hier mochten 2 minuten kallen. We hebben nog 30 seconden over, maar we zullen het niet meer graag kwellen met onze flauwekul. Bedankt dat we hier mochten zijn en tot volgend jaar. En volgend jaar weer 2 minuten. Afgesproken. Volgend jaar.